Betere reclame wie er eens net voor het Chameleon-dorp. De Chameleon-films van Steven de Jong. Uit heel Nederland kwamen de fans van Hielke en Sietse naar ter henne. Maar na de laatste film in 2004 waard het stadig gewoon minder. Voor eigenaar Kluitman, uitjouwer van de Chameleon-boeken, reden het Chameleon-dorp te verkeerpjen. We zijn instapt in een tijd dat eigenlijk net zo best ging bij het Chameleon-dorp. Het was vooral organisatorisch een lastig vehikel. Het was vooral een groot personeelsbestand, wat ik winterdijs er nog stond. Terwijl winterdijs wie er nauwelijks tot net inkomsten. Het succes van de boeken neemt al en dat zegt ik waarom in de beziekersaantal van het Chameleon-dorp. In 2010 stappen Nop de Graaf en Stefan de Lange in het Chameleon-dorp. Een boppenslag had je naar de beziekersaantal joggen. Een groei van 18.000 in 2010 naar 24.000 verliezen hier. Maar wat is het geheim van het duo? In elk geval enthousiasme en een stream aan creatieve ideeën. Liedsideeën, zoals een pratende melkbus. Hebben ze mij hier een beetje als oud ijzer in deze rotzooi neergezet? En grutte, ambitieuze ideeën, zoals een nieuwe Chameleon-film. Aan de zakelijke kant, daar wil ik me maar niet aan branden. Ik denk wel dat er heel goed belangstelling voor kan zijn. Chameleon is gewoon nog steeds een hartstikke leuke naam. Die meteen bij mensen allerlei ideeën, herinneringen, beelden oproept. Het is een kans en kansen moet je pakken. Dus daar gaan we zeker aan werken. De plan, realistisch als net, binnen er, maar daar red je het net alleen nog mee. Er zit ook een duidelijke strategie achter het hele Chameleon-dorp, of beter zijn, Chameleon-avontuur. Wij voorheen vooral op de squallenbaan heel bot richten weer. Dat steeds meer de heid en de mem mij kwam, maar ik de rest van de familie. En we gaan nou eindelijk voor nu zelf zijn als in de organisatie van jongens, wij moeten ons beter richten op drie generaties. We hadden de band, we hadden heid en mem, we hadden paak en beppen en nu moeten we alle drie wat bieren kennen.